de alternatieve lokale omroep, had bedacht dat ik naar een optocht mocht. Van mensen die een houten kruis in elkaar hadden geknutseld en daarmee door de stad gingen lopen. Er zat een vaag verhaal achter over Jezus en de onbrandbare splinters. Een gevalletje voodoo voor gevorderden. Ja, laat die Rooms-Katholieken maar schuiven. En al die andere gelovigen in hun enge pakjes en enge baardjes en enge mutsen en enge pruiken. Ja, je kunt wel overal in geloven. Geloven in het water van de Oranje Fontein. Geloven in een paarse rugtas. Geloven in een spetter op je netvlies. Geloven in een onhandig gedraaid checkie. Geloven in een warme kermis. Geloven is in een ronddraaiend ei zitten. Geloven is een botsauto met je mattie. Geloven is een weglopend blondje. Geloven is samen in vol vertrouwen angst overwinnen. Geloven is geen monster dat van je wegkruipt. Geloven is iets dat je handen laat klappen. Geloven is dat wat je doet, juichen.